Zo, goeie avond, of ja, goeie middag moet ik eigenlijk zeggen, want dat is het op dit moment natuurlijk. De meesten die mij kennen, die weten dat ik heel graag op een plank stond. En daarom doe ik ook mij op een Bontenovens. En dat doe ik hier, op Bosshoeve, bij de brugwachters. En ik ga nog een soort van behind the scenes laten kijken wie zo'n Bontenovens tot stand komt. Kom maar mee. Goedenavond. Die gaan erop, alsjeblieft. Yes, dankjewel. Dit show het, ik vind hem maar ook moeten wel. Geel hè. In januari dan gebeuren, dan staat in deze zaal stond allemaal stil. Mensen kunnen hier staan, die kunnen kijken naar een ontiegelijke schone Bontenovens. Nu zitten we allemaal leeg. Maar ja, je begrijpt natuurlijk dat we dat tijdens de Bontenovens niet kennen. Dus ik ga nog even meenemen naar een aantal dingen waar wij over beschikken. Kom maar achter me aan. Allereerst, heel belangrijk natuurlijk, het podium. Verder was dit eigenlijk onze speelterrein. En nu hebben we sinds een jaar of 2 hebben we ook even dat we extra podiumstukken hebben. Zodat we net iets meer naar voren kunnen gaan en nog iets meer spel kunnen geven. Nu staat het allemaal vol met spullen van Don Bosco natuurlijk, maar hier stonden maar allemaal de decorstukken. En hier stonden we bijvoorbeeld voor een finale, voor een echt laatste slot van de Bontenovens, stonden we hier dus met alle artiesten. En je moet denken, we zijn met een man of 13, 14 en dan heb ik de zanggroep eigenlijk nog niet eens meegeteld. We stonden hier allemaal hutje-mutje op elkaar, dus net of dat Hollandje op een camping ergens zit, zo dicht stonden op elkaar. Dan gaan we hier het trapje af en als we dat trapje afgaan, dan komen we eigenlijk in de garage, oftewel ons kleedkamer eigenlijk. Nu zit er natuurlijk ook helemaal vol met van alles, maar hier is dan alles weg, de stoelen zijn weg en we beschikken over allemaal kleierhuk en dat kunnen alles kunnen ophangen. Hier zit ook alles, de kleedsters die staan hier, we waren helemaal achterin ook, werden we geschminkt. We stonden een hutje-mutje op elkaar en was lekker om te kleden, dus we hoeven aan geen kooi te leggen. We zijn een hele hechte groep, want dat weet je natuurlijk als je zo dicht bij elkaar staat. Dus dat gebeurt ze allemaal gewoon hey. Wat we wel als voordeel hebben, is dat we, want we hebben er wel een paar bij die zijn wel eens aan de schiet of die voelen zich niet goed. We hebben zelfs een jaar gehad dat we met een paar man echt gewoon ziek waren. Nou, dan is dit dus handig. Gaan we door deze deur hier. Tada, met aan de gang zijn we bij de wc's. Boven de dames en iets verderop gewoon lekker voor de heren. Dus dat zit altijd goed dan natuurlijk. En wat natuurlijk ook handig is als dat we doorzitten, ja, we kunnen en natuurlijk de zaal in om wat te drinken, als dat het pauze is, want tijdens de voorstelling doe je dat niet. Maar ja, mogen we wat nodig hebben, kom we gewoon in de café in. Als je dus door die deur loopt, dan kom ik weer in een café terecht en dan is de cirkel eigenlijk een beetje rond. Dus we kunnen eigenlijk gewoon alle kanten op die we maar willen. Ja, het decor, dat is een heel belangrijk iets voor de Bontenovens en ja, dat maken deze twee mensen, onder andere. En Yvonne, kan ze nog een klein beetje vertellen wie dat jullie hier te werk komen? Dat gaat toch anders als bij de Munttheater, want die faciliteiten hebben we niet. Nee, zeker niet, want wij doen het gewoon op de grond en we hebben nu eigenlijk alleen de hoofdlijnen uitgezet. We zijn eigenlijk nu pas aan dit doek begonnen, dus het schoonste werk moet nog komen en dat is allemaal kleur en vormen inbrengen. Ja, doen jullie alleen de deuk of doen jullie ook nog een andere decorstukken? Ook decorstukken, ja, okay. Die werden ook geschilderd. En wie ging het dan in zijn werk? Kreeg je gewoon een lijst met van dit willen we hebben en begint ze maar aan? Dit is in overleg met artiesten en wordt gezegd, we hebben dit stuk, er moet zo'n soort doek in komen met die en die items willen we erin. Maken we een schetsje, laten dat schetsje aan hun zien. En als ze het dan goed vinden of we passen nog hier en door wat aan. Maar het moet wel zo zijn als ze het willen hebben, want anders hebben ze er niks aan natuurlijk. Nee, dat is inderdaad waar. Je zit apart van ons de cabaretgroep. Nou, eigenlijk moet ik zeggen de zanggroep. Want voornamelijk zorgen ze ervoor dat we schoenliedjes op ons Bontenovens hebben. En die zitten eigenlijk altijd apart. Els, hier rechts onder een beeld, die schrijft met name ook. Peggy ook, maar Peggy is er vanavond niet. En die coachen dan natuurlijk ook een beetje wie dat alles uiteindelijk op de plank moet komen. Ja, Els en Maria, dat zijn ook twee dames die zijn heel belangrijk bij de Bontenovens, want die zorgen namelijk voor de kleier. Dit heb je niet zelf gemaakt, Els, dat zei je net al? Dit toevallig niet, nee. Maar jij maakt er wel veel ook, hè? Wel, ja. Wat is het bijzonderste dat ze nu ooit hebt gemaakt?
Oh, het naakspak. Het naakspak? Het naakspak. Lang mee bezig geweest ook? Nee. Oké. In de tuin was ook klaar. Oké, dus dat was wel het bijzonderste, maar wel het snelste Wel het snelste klaar. Oké. Wat zullen we het langste over gedaan hebben? Dat zou ik niet meer weten. Dat zilveren pak. We hebben ook een zilveren pak gemaakt, joh. Zilveren met helemaal lang en mouwen eraan, allemaal met dikke kneupdraden en zo. Dat was wel... En er moest ook iets op kop komen wat bijzonder wordt, dus dat hebben we wel lang dus dat is wel wat werk. Ja, dat is wel wat werk. Nu maken jullie natuurlijk een hele lijn de kleier. Jullie zorgen ook natuurlijk achter bij de kleedruimte. Zorgen jullie gewoon als iemand snel afmot van even helpen. Ja. Eigenlijk werden we gewoon enorm verwend. Je werd hartstikke verwend, helemaal in de waterklacht. Nou echt, ja, we kunnen niet zonder jullie. Dus alsjeblieft. Al moeten we de schoen uittrekken en de box uittrekken, dan geven we niks. Nee, jullie hebben er alles voor over. Ja. En wij zijn blij met jullie. Dus ja, gelukkig. We willen dat jullie blijven, alsjeblieft. Ik heb sinds korte tijd nog nul kamerij bij de Bontenhovens. Hallo. Ja, hallo. Ja. Je ziet, ik stond er Nederland voor. Ik vind Els is... Oh ja. Ik ga nog eens even voorstellen aan een van de Bontehoven collega's. Ik kan nog aan iedereen voorstellen, maar dan zijn we nog even bezig. Maar die is in het bijzonder, Robert Nijssen. Je doet sinds 87 met? Of 88 of 89? Sinds 89. Ja, je wist het net zelf even niet. Dus, ja, we hebben net even naar zitten kijken. Ja, maar nu zie je ook een bijzonder geval, want jij ziet toch iemand die eigenlijk wel altijd te laat is. Of in ieder geval, de laatste weken gaat het goed, zie je ziek. Ja, ik heb iets onder de leiding. Je hebt iets over de leiding, ja. Het gaat niet goed met mij. Nee, moet ik naar de dokter gaan. Moet ik doen. Maar Robert heeft er een eindje van eigenlijk vaak te laten zijn, maar je ziet wel iemand die goed voor de artiesten zorgt, want je neemt ook altijd chips in verreden. Ik neem altijd chips mee, ja. Ja. Zeggen, dat moet er eruit knippen. Ja, dat is reclame. Maar ik neem inderdaad altijd chips mee. Wij die in die koker zitten. Ja, die in die koker zitten, ja. Ja, zoiets hebben we dan weer wel benieuwd. Ja. Nee. Dit jaar, we hebben toch wel weer, de weken komen dichterbij, maar we gaan toch weer wat schoenen op het plank zetten. Nou, dat hoop ik wel, ja. Ja. En gelukkig zijn er ook weer een paar die weggaan, hè. Eindelijk, Henk. Oh, fijn, hè? Ja, dat zou je me straks doen. Dat moeten we misschien nemen. Irritante vent, ja. Dat pakken we ook niet de beeld. Bewuste keuze. Maar bedankt, Robert. Ik zie het zo meteen. Graag gedaan. Succes. Zoals je ziet in de repetitie in volle gang. En ik ga nog een klein beetje wat beelden op te kijken, want als je zelf nog goed kijken, dan is het jammer om natuurlijk al het een en ander te verklappen. Goed mensen, nou en ik zit hier de bodycount van deze organisatie. Wij beveiligen niet de stad. Dat kan niet zomaar iedereen. Jij niet? Nou, die kinderen ook niet. Maar ja, ik weet ook niet hoe ik net ze aan heb genomen. Want ik denk dat u de enigste was die in het pak van dikke Sjaak was. Wie neemt met de futje? Ja.